Ja, ik denk het, ja. Hey! Oh, Incognito. Een beetje verborgen. Ja, ja. Paaltjes neer. Vooruit, vooruit, vooruit! Nee! Hier nog. Nee. Vooruit, vooruit! Nee, over! En blijf! Nee. Nou, ik zou het wel kunnen doen. Ik heb zelf niet zo'n behoefte aan een mooie wedstrijd. Ik vind het leuk om te doen.